Kut, take two. Dames en heren, hartelijk welkom hier in het Theater Don Quixote. Hier valt wat te beleven. Hier is amusement. Voor u treedt op, namelijk onze Tammo uit Rooiderland. Het treedt voor ons op weer Jan Bakman met zijn gedichten. Applaus. Ik zal zeggen voor nu voor jou en voor de morgen. Kut, take two. Uit Rooiderland. Als je me down in lot naar al volgt hebt, of je bent de line wat kwijt, dan zal ik nog hem uitstaan. Het gaat over mijn stamboek. En wat mijn vooral na midboek 10 minuten begon in 1250 hier in het Rooiderland. Waar de vele stemvlouden nou de dollar is. In de kloosterkronieken stond taal te lezen en dat wil ik voor het doorgeslacht bewonen. Dat wil ik doen. Ik was onderhand al kom tot in 1700. Zo heet in mijn familie Abel Tammo en de wichte maag je vanuit naar de vuurhoorn. Ze hadden elk uitdragen en zo wist je welke Tammo of magie bedaald werd. Zo was Tammo Jodel in 1700 vertrokken met pastoor naar Tirol. Hij wil muziek maken. En pastoor had zegt, je moet je in Tirol wezen. In Tirol was rijkdom. Elke kasteelholder aan muzikanten in dienst. Tammo Jodel kwam eerst aan het werk bij Christophorus Denner, fluitenboom. In Nuremberg. En door een touwval kwam een klepkoppenfluit en werd dat een klarinet. Tammo Jodel ging jodel met Waltraud Edelwijs en kreeg leuke jodeltjes. Daar kon hij ook blijven. Hij verzulft ook weer klarinet ging spelen. Onder andere bij Johann Stamitz. Toen kwam Mozart, die vond dat zo sweet, die zag dat. En die wilde ook een klarinet in zijn orkest. Zo kwam die klarinet een beetje in de mode, zeg maar. Jodeltje van jodeltje van jodeltje, dus mijn line, mijn vuurhoorn, speelde allemaal klarinet. De klarinet had onderhand al meer kleppen kreeg en het leek al op een echte klarinet. Maar haar al in orde. Voor elk ander muziekstuk moest je ook een andere klarinet bij. En stemde dat nooit. Nou, het kon vanzelf nooit blijven dat een zekere Ivan Muller uit Sint-Petersburg, Rusland al, naar Tirol kwam met een klarinet met 13 kleppen. Je kon dan met één klarinet alle muziekstukken spelen. Zeg maar om en bij 1800 was dat. In dezelfde tijd kwam Karel Maria van Weber uit Eutin bij Hamburg door, ook naar Tirol. Ja, als je wat won, dan moest je naar Tirol. En schreef net als Stamitz en Mozart muziekstukken voor de klarinet. Nou, je kreeg nou een stukje te horen van Karel Maria van Weber op de klarinet. Tammo zal het even met het luid gooien. Applaus. Kut, take two.